Er komt een evaluatieonderzoek naar de incidenten die plaatsgevonden hebben rondom Oudenij in de gemeente Noord-Est-Friesland. De onafhankelijke commissie geweldsaanwending onderzoekt of de mobiele eenheid, politie en gemeente goed handelen hebben. Ik heb alle vertrouwen in het onderzoek. Dat moet gewoon goed gebeuren en de uitslag moet natuurlijk ook goed wezen. Ik zie nou geen aanleiding om daarom te twijfelen dat de inzet van de politie doogt het volgens de voorschriften staat die jong binnen. Dus ik steen kijk als het Openbaar Ministerie op het standpunt dat we dat maar betrouwen in de meer te zeggen. In Arnhem verwet Marem, Bedaat en Kalmesweg waar het ingrepen rondom de Ierweksel. Marem en ook de Oorendwarpen vinden het een goede zaak dat er zo'n onderzoek komt. Nou, ik ben wel beleid verrast met dat onderzoek. Ik bedoel, maar alle kanten met belichten worden. Ik denk dat het heel goed is dat het saai en oppakt wordt. Echt wel, ja. Wat verwacht je of hoop je dat dat onderzoek brengen zal? Nou, dat vind ik wel moeilijk op dit moment. Ik hoop dat er wat uitkomt, dat er wat uitkomt en we moeten vooruit zien. Dat hoop ik vooral. Dat er wat uitkomt om er mooi weer vooruit te kunnen. Want we moeten net in dit cirkeltje rond dwalen blijven. Want elke keer daarmee op een hoek, daar had Marem geen verlet van. Voor de gemeente is het echt wel duidelijk dat zij net weer zo'n Oudenij hebben willen. Maar het is echt een wisselwerking. Duidelijk is dat in gewoon Warpen er een lietse minderheid is die het in de Oudenij-nacht meent dat men de ruimte heeft om volop het gevecht met de politie aan te gaan. Ja, dat kan natuurlijk nooit de bedoeling wezen. De vraag is van, wat doe je daarom? Ga je die mensen aanspreken? We hier op het Warpen ik dat mensen zeggen, ja, ik ken er wel wat van sissen en dat heb ik wel dient, maar dan word ik bedriegen en dan heb ik een probleem, dus ik hou me maar stil. Hè? In Marem jelde het aannemende veiligheidsrisicogebied naar aanleiding van ongeregeldheden die het plaatsvonden in 2020. Voor Ozenga wie het alle jaar wat dubbel. Ik ben er wel wat bang voor en ik ben eigenlijk wel blij verrast dat het nou zo rustig weer. Het brandje werkt nog heel licht en ja, het brandje maar we net aankomen. Ik denk dat jet bij de traditie en ik ben er wel wat benauwd voor, maar ik ga het net verwachten. Wanneer de uitslagen van het evaluatieonderzoek bekend worden zullen, is nog net bekend. Voorop stiert dat het onderzoek goed plakvinden moet. We willen weten wat er gebeurt en vervolgens dat ik les uitloeken zodat we takken meer dit net weer op een nij krijgen. Wat dat er is een externe commissie van de politie die dat ME-optreden bezucht. Nou, die commissie had het een beetje druk de laatste tijd. Dus dat betekent dat we daar hoe lang wordt het al een maar het moet goed gebeuren, maar het moet ik net 6 maar 2 jaar vooruit komen, want dan hebben we er niks van.